go. Ja, dan doe ik het a cappella. Dit is voor hem die alles heeft, voor hem die niks krijgt. Voor hem die alles weet, maar ook voor hem die niks begrijpt. Dit is voor hem die altijd boos is, en ook voor hem die lacht. Dit is voor hem die door de dag slaapt om te grinden in de nacht. Het is voor hun die bij mij blijven, ook in mindere tijden. Het is voor hun die bij mij slijmen om een beetje te shinen. Het is voor hun die alles doen, voor hun die rustig blijven. Voor hun die veel praten en voor hun die liever zwijgen. De ene woord blijft van, elke kleine beetje blijft positief denken, gaat stressloos door het leven. Terwijl de ander blijft klagen, blijft vragen om meer. Gelijk opgeven als die het één keer probeert. Dit is voor die vechters, dit is voor die strogelaars. Mensen in nette pakken, studenten en die hosselaars. Zij die boven zijn en zij die in hun graf liggen. Zij die vrij zijn en zij die vastzitten. Dit is voor iedereen die leeft, iedereen die streeft. Iedereen die boven is. Je moet weten als ik neem, ik ook geef. En zeggen ze van niet, moet je weten dat het gelogen is. Dit is voor iedereen die leeft, iedereen die streeft. Iedereen die boven is. Je moet weten als ik neem, ik ook geef. Zeggen ze van niet, moet je weten dat het gelogen is. Dit is voor die dames die lui zijn, die dames met de goede baan. Dames met een slecht verleden en dames met de goede naam. Voor die dames die achter ramen als hoeren staan. Neem het niet kwalijk, misschien is ze wel een goede ma. En doet ze alles om haar kind te voeden. Had een stap op plan, maar nu neemt ze blinde routes. Yeah. Tegenwoordig zie je vele moeders, vele vaders, vele zonen, vele zoon. Vele dochters moeten leven zonder vader. Dit is voor haar die het niet kan, maar het toch probeert. Voor die dames zonder school en voor haar die leert. Voor die dame die zichzelf motiveert. Voor die dame met een rijke baby daddy, maar liefst zelfs kind. Voor die dame die zelfstandig is. Voor die dame die niet denkt. En voor die dame die verstandig is. En voor die dame met een beetje, bij wie het altijd regent. Kijk niet naar beneden en keer je rug naar het verleden. Tweede kans. Yes, dankjewel. Je bent dan voor DJ Yandy. Dames en heren, Monta, volgende week finalist zelfs in de Sena Grote Prijs van Rotterdam. Volgens mij 20 november, lantaarnvenster, dus wees daarbij. En ik heb 2 weken geleden trouwens een EP uitgebracht samen met mijn liveband Modest Groovebox. De bedoeling was eigenlijk om die tracks van dat EP te doen, maar ik ben onderweg mijn USB-stick kwijtgeraakt, dus ik moest dat even oplossen op een andere manier. En ja. Die cd's zijn bij mij te koop voor 5 euro. Monta was nog niet helemaal connected, maar wij gaan vanavond connected het thema verder onderzoeken. 9 rappers, eentje heeft helaas al de strijd wel neergelegd. We gaan vandaag in de strijd om...